Er leidt een gloed naar het dreuwende jachthaven bij het Ameland. De oude mannen binnen er meerdere bedrijven druk douane west in en rondom de Waadzee. Ja, de grootste uitdaging zit hem in de planning. En het feit dat daaruit 2 aannemers op hetzelfde werk redelijk tegelijk aan het werk moesten. We hebben 2 aannemers gevonden die heel goed met elkaar samenwerken. Dus daar zijn we heel blij mee. De laatste puntjes moeten nog op de spreekwoordelijke i en dan kan de jachthaven er weer 24 uur tjinoen. Een pad van een oude pijl nu te haven wordt broekt bij de bouw van het Zwetterhoes in Ljout. Nou, we zijn al heel ver en als je dan bedenkt dat de eerste plannen in 2015 gemaakt zijn voor deze nieuwe jachthaven, dan zijn we heel blij met hoe ver het nu is. Nou, we hebben wat storm bij vandaag, dus dat is gelijk ook even een goede vuurdoop voor het materiaal of het stand houdt. We hebben al heel lang een jachthaven als gemeente Ameland. Heel logisch natuurlijk bij een waddeneiland en wij willen gewoon dat dat er goed uitziet. En dat wordt gewaardeerd door onze gasten natuurlijk, dat de voorzieningen op orde zijn. Nou, en het werd allemaal wat minder, dus het was er gewoon aan toe qua veiligheid en qua uitstraling om het up-to-date te maken. En daar is flink de portemonnee voor getrokken. Er wordt zo'n €1,5 miljoen geïnvesteerd nu in de jachthaven. En daarmee hopen we de gasten weer van dienst te kunnen zijn. Maar wij zijn als eiland niet op zoek naar groei van het toerisme. Ik zou bijna zeggen in tegendeel. Maar wij zijn op zoek naar kwaliteitsverbetering en ook een balans met de leefbaarheid op het eiland. Maar goed, wat we hebben moet goed op orde zijn. De planning lijst zo mooi op streek tot er zo'n dit weekend weer een broekmaker worden kan van de jachthaven. Al is het waar er net hier dan even. We horen vanaf het eiland ook al hele goede geluiden dat ze blij zijn dat hun boot weer te water kan. Ze willen weer vissen. En we proberen voor 1 juli de rest af te ronden. De rest betreft eigenlijk het maken van een kademuur.